Wel, hallo, vandaag. Vandaag is juli de 22e. Door wordt eigenlijk gegrunst dat de pick-up zou te zijn schweinschenblattig. Ik hoop je zijn tevreden. Ik heb hem vandaag afgewassen. Die blinkt groot zo. En nu lijkt wel voor een beetje stapen zijn. Wat? Ja, dat vandaag was zo'n wunderschöne dag. Ik had vandaag wunderschöne jaars van Mexico. Han zeer spaziert en heb ook zeer schön gegaan. En ja, nu lijkt wel voor een beetje stapen zijn. Zeer dankzij aan dit blitzblanke pick-up. Struckland pick-up. We namen den La Pantera. We hadden een nieuwe in Mexico. Die hadden een pick-up die namen ze La Pantera. En ik leid eerst gestorven. So nu wil ik deze naam dan gebruiken. Want er dat is La Pantera. Dat meint panther op Engels. Nou ja, dan werden we ons eines wie hier kan beetje naar de stap ving. Dus we hebben een trail en een weg dat naast zich Silver Creek. En we doen de lengte voor. Ja. Maar dat is van zo'n schöne dag. Ik heb den weg later nog abgefixt. Ik weet dat Tacken een beetje, dat de weg erst niet sehr glad, maar ik geloof schaffen we dat. Maar we gaan hier voor we nu de lengte. Het is hier een beetje een bosch. Dat is sehr klein. We gaan hier taandig akker met alles toe. Draardig akker hebben we vol van. En dat doen we dan uitrijden naar de vol van. Dat doen we hier dan plus een beetje rondwandelen. En mij wordt gevraagd dat ik moet zijn wie ik weer. Van hoe ik kwam, of wat ik deed. Van de arbeid. En ja, ik wil je nog dat van die allemaal vertellen. En in 1980 dan kwam mijn zeer fijne onkel en tante naar Mexico. Naar een begrafenis en dan waar me je vrouw middag wordt interesseren in de Canada voor checken, spazieren. En dat is wat ik dan doe. Dan kom ik hier met de Canada. En we gaan dan nu heb ik mijn papier hier en dan zijn ik hier gebleven. En ik heb 7 jaar in de fabriek geschaut, en 2 jaar onderweeg. Construction en dan heb ik nog 25 jaar teruggevoerd. Ik heb zeer schön gegaan en nu heb ik hier met teruggevoerd en nu schaf ik niet meer uit. Maar ik doe weer mensen uithalen, vrijwillig verhalen wie kan. En vandaar weer. Ja, zeer dankzij voor dit video waren. En door wordt gevraagd dat ik moet een beetje zijn wie ik weer, als ik een Christ weer, wat ik van leven had. Wel, ik wil je zijn, ik kan niet zijn, krijg den dag wanneer ik een Christ geworden. En dat weer niet zo'n dag hoe dat kracht, dat blitzen, dat zo. Ik ben in een familie, een christelijke heim opgewassen. En ons wordt immer van Jezus en van God geleerd. En ik heb Jezus mal mijn leven overleefd. En ik weet, ik heb vele jaren ook geleefd. En ik geloof aan wie een Christ. En wanneer je worden mensen vragen wat mij kan leiden, dat is niet helemaal te zijn geweest dat ik een Christ weer. Einer naast een Christ, maar einer beweist dat niet. Einer valt van God af en dan komt einer tree en dan valt einer af. En ik weet dat we een paar jaar tree dan. Vroeger ons prediker mij mal overal wist met die christelijke leven. Waar bent u? Gehst u voorwaarts, of blijft u staan, of je het even roos? En ik wist niet hoe ik dat zal beantwoorden. En dan, ik zie dan, wat ik dan blijf, hadden we dan met tevreden zijn, maar dat heeft me lang aan ik de veertig al gedacht. En ik heb me veertig gevraagd, zijn ik een Christ, leef ik als een Christ? En ik moet zeggen, zeer veertig. Heb ik niet zo geleefd als ik zal. Ik heb veel gemerkt en ik weet dat we ook immer. Maar God zijn genoeg, die is groot genoeg dat hij hem immer waren verjaft. En hij is geduldig met hem. En nu dat ik met deze video's merken doe, ik heb me veel zelfs gevraagd, zijn ik werkelijk die mens wat mensen geloven ik zijn? Dat ik me zo verhouden voor mijn vrouw of voor andere mensen.
Dus mensen geloven ik vielleicht ook. Nee, ik merk ook Fehler. En dat ik alle dagen, dat word ik immer. En ik bid ook alle dagen dat Jezus mij wordt frisch vergeven. En immer gaan, ik wil, zeg maar deze video's mal afhangen. Ik maak plus een spoosje video. Plus dan met dat mensen met lachen duiden en ik dacht dat het spoos zijn. En die willen weer een mensen maken die vroegen nog meer en nog meer. En dan dacht ik zo, van een wedstrijd wat video's maken, wieso wil ik dan niet nog een klein beetje door een, wat zeg je, een mensage en een message, of door een beetje wat neerzetten, wo vielleicht ein bisschen was christelt oder vielleicht ein bisschen ein Lied dabei. Und das wollte ich dann ein bisschen mal aufhängen. Und das ging wieder. Und mich kam so viel Menschen interessiert alle, wenn ich ein bisschen von der Geschichte vertelle oder ein bisschen eine christliche Erfahrung, was Menschen gehört haben oder was ich gehört habe. Und aus Eten merken, aber ich dort wieder noch mal ein Video merken von Eten merken. Und dann muss ich von alles ein bisschen über. Ich sage nicht geworden, du hast einen großen Hunger für Menschen, die das Evangelium sehen und die eine Friede sehen und eine Friede sehen. Und bei Emmerhan, ich will nicht bloß sein, wie ich will, ich bin überall wohl. Ich bin durch von Quinta Lupita, Plautdietsch, Chihuahua, sind ich abgewaschen. Ans habe ich einen Prost gegangen, aber ich habe ein schön gegangen. Sehr viele Eltern gehabt, die sind auch nicht perfekt gewaschen. Ich glaube, die haben auch viele gemerkt, und so ist wir alle haben. Und bei Emmerhan, ich bin dankbar für meine Jahre, wo ich da konnte wohnen. Und ich bin 18 Jahre seit ich nach Kanada kam. Und Emmerhan, ich probeer door nu te zijn dat ik wil zo leven dat Jezus wat tevreden zijn, dat hem dat naar vrede brengt. En wir sind hier auf dieser Welt nicht bloß für uns, wir sind hier für ihn, um ihm die Ehe geben und für ihn leben. Und ich weiß, ich habe lange nicht einmal getan. Viele Jahre habe ich bloß für mich gelebt. Ich habe getan, was mir schön ging. Und plötzlich gemerkt, was wir wollen tun und was wir nicht wollen tun. Und sehr viel hat Gott uns das gewesen, dass uns Plan erst nicht einmal sein Plan, dass wir mal sehen wollen, Frau. Und das war ich da, die letzten paar Jahre, erst in unserer Familie. Veel gegaan, dat had troubles, Gesundheit und andere Sachen. Aber Gott hat uns immer dadurch nach wahrer mitgehalten und Kraft gegeben und getröstet und Genot und Vergebung gegeben und Geduld und immer war Mut gegeben. Und ich habe mich nu auch viel genommen und es steht lange Plan zu merken, was wir wollen nächste Woche oder nächsten Monat oder ein Jahr von nu. Weil leben ein Tag auf einmal. Morgens, wenn ich abstuhe, dann lege ich Gott fragen, was ist dein Willen von dir? Wo kannst du mich von dir brauchen, um jemanden sehen sein? Und sehr fertig, wenn so ein Frau und der dann mal dann auch recht sein, wenn du die Gelegenheit kämpft. Du hast immer was zu tun, immer was zu tun. Und ein paar Tage weg, 2, 3 Tage weg, dann komme ich hier nur Struckland, so sagt das dann an. Und das ist noch ein Ding. Ein bisschen von alles was, in der Bibel lesen und an Gott denken, in Gemeinschaft haben. Bei Emma haben, mir das hier schein, und das Jahr war das schein, Tränen Haus fahren, und würde sein, dass einer auch nicht verdammt hat von Tag durchgelebt. Und Emma haben, ich will, wenn ich mich Christen an, dann will ich auch so leben, dass Menschen das auch sein können. Dat die würden ze denken, wenn die Menschen Christ ist, da will ich auch ein Christ sein. Ich habe ja gehört, wenn Menschen sagen, wenn die Menschen ein Christ sind, da will ich nicht ein Christ sein. Und die sagen immer, die Worte, die reden Leute aus wieder. Und das, ich weiß, ich merke auch Fehler. Und wenn es dort noch irgendwo ich mich fehl, da würde ich diese Videos nicht merken. Aber immer haben, ich will Videos merken, wo ich jemand kann vielleicht Mut geben oder eine Freude bringen. Und immer haben, hier sind ich, weil ich noch andere Frauen habe, ich wollte probieren zu beantworten. Ich weiß, ich komme das nicht immer nur. Und was sehr, sehr dankbar für Ihre Comments, was Sie merken. Das freut mich gründlich sehr. Ich habe von Ländern gehört, von der ganzen Welt. Das freut mich gründlich sehr. Und wir haben uns beide probieren, so zu arbeiten für Gott. Und probieren Menschen auszuhalten und dann sehen sie, wo wir können, wie ein
we schaffen alle door nu dat we nog allemaal worden am Himmel zijn. En nou ja, daar wil we nu voor een stappen zijn, dat eeuwig. Ik hield hier met een baasje een beetje stil, een beetje wat vertellen. Ik hoop dat het een beetje geholpen, dat je weet wie ik ben. Ik ben Isaac Wald-Obram van Kinter op Pieter. En van mijn familie, daar zei ik zeer veel, die gleichen niet zich te spelen, of zich laten op te nemen, of op Bella te zijn. En dat is goed. Dat is op de eind, dat is private, dat is op de eind. Ik wil eind ook niet, du vielleicht aanwijden, oder vielleicht iets wat zijn, wat zij niet gleichen, oder gleichen. So, dat is op de eind. Ik reken zeer veel, ik heb een zeer fijne familie, zeer fijne geschwister, zeer fijne ouderen. En we zijn zeer gezegend tegen alles. En immerhaan, hier zijn ik. Ik ben bevrijd. God heeft ons helemaal gezegend met dingen. Maar God heeft ons een veel onderstekken gezegend. Dus daar ben ik zeer, zeer dankbaar voor. En dat leven wat we nog gaan, dat wil ik proberen te brokken. Ik hoop dat er mensen die worden me denken houden, wanneer ik veel aan merk, of niet graag doe, of wat zei, wat niet graag is. Maar ja, we hebben alle proberen, wie man interessiert, zo te leven dat we ons nog moeten gaan alle am Himmel treffen. Ik weet, vele mensen wat het hier en zijn, die waar ik niet te zijn krijgen, maar die kan mij zijn. En immerhaan, we hebben voor God leven en ik wil ook. Zeer dankzij en dan zijn we ons Luther. Nou ja, daar willen we weer voor en dan willen we ons voor de stappen zijn. We gaan daar hingen, daar de ook al volva, we doen dat uitrennen. En als ik ga echt dat gereedschap er alle bezorgen en dus een zeer fijne maand, waar we dat helemaal afrennen daar. Er is niet gruwelijk veel en dat helpt een beetje de aankosten hier betalen. En ja, en dat is hier zo wunderschön. Hier im Schatten, waar het zeer, zeer heet is. Hier is een Bosch, dat hält zich hier nooit teil. We gaan hier Roi, Wild en Fossen hebben we hier. En wanneer het hier een beetje luid is, is dat is, wanneer het struk alle am dag was hier net. Dat merkt me dat we vallen dat we hier een strukland zijn. Maar ja. Hier ook waren hoog, hier kan strak. Ja, kan gelijk die gaan hier zijn eruit, wat er niet twee slecht. Nu zijn we aan Leven. Nu zijn we hier. Ik word hier met twee draaien zo. En ja, nu zijn we mensen krijgen met hingen. Dit is een halve mijl lang en een 4 mijl breed. Zeer, zeer fijn is dat hier. Und hier so an der linken Seite, da haben wir ein kleines Fleckchen, vielleicht der Kniefart oder so. Und Vollfahrt, die hat er einmal aufgeheft und eingeprast. Und da hat laatst war ein Holzfall geregnet, das sieht nicht, was er so schmeckt. Fragt mir gründlich sehr. Und dann, wenn ich dann hier so anwängen, dann kann ich sein, und dann sieht du noch ein Fleck, einmal stecken. 24 akker door alfalfa. En ja, dat gaat hier zeer schijn. Han waren maar dat moet een klein beetje van thuis weg. En toen kijk maar, oei, caramba, hier is nog wat lager. Dat is fijn dat dit een voer is. Die voert zich zo fijn. Kijk maar hier, dat is al de alfalfa hier. Dat is zeer smaak. De eerste waren een stuk 10 zal hoog. Maar bol wordt dat kan aanpraten en dan wordt het zo down kaching, dat meint dat wordt een paar extra dollar hier. Ja, nu gaan we hier waar die ook al je wordt, waar ik te lang voor. Een stuk uit hier vleet vliebasje. Ja, wanneer dan een beetje stukken voor dat, dan is de wind zo veel. En dan andere dan van airconditioning gaan, air conditionado. Ja, hier dit is de grootste waak wat we hier gaan. Dus gaan we het liever stukken voor. Ja, zeer, zeer fijn. Ik kwam weer zo daarvoor, dus wordt niet opeens nog diesel. Maar ja, dat gaat hier nog een beetje bij op. De winter daar wel er hier niet voor. En als er alles uit de ijs en uit de snoei,
das Bett door nog maar aan. En ja, ik heb hier 1, 2, 3, 4 caminos. Je weet wat ik hier heb. En daar heb ik alle met mijn tractor uitgeschoven. Ik heb zwischen de boom dat ik niet durf bij me schuiven, want dat is een krooslijk. Ja. Ja, Ramba, dan maar oppassen, dat is speedig te hostig door een aandragen daar aan deze voer. Dus zegt als ik dat genecht nog genecht. En dan wordt er warm aan een pruimjager voor nog maar. Nou, pas ik hier, dat was in een rancho. Ja, als check maar door, dan zijn we hier maar op een rancho in de vista. Ja, en jo. Graag hier zijn we nu. En ik moet daar nu, ik kan nog een andere waag hier doen. Die waag, dat is wat ze naam. Ojalá yegua. Ik weet, we zijn hier in Canada, maar ik ga nog een beetje extra bloot, dat is wat ze zijn. En Hanawara. Hanawara dan leidt hij wat Mexicanische te gaan. Ik ben zeer proud en zeer proud met Canada. Maar Hanawara moet er dan liever wat van Mexico gaan en ik vergeet niet van waar hij komt. Pero aquí está el rancho. Bienvenido, mis abuelos. Muchas gracias. En zij want, dankzij.